Hoe oud ben je? Ik ben 18 jaar. Misschien wel de jongste konijnenfokker van Nederland? Nou, niet de jongste, maar wel één van de jongste. En de meeste fokkers die hebben toch wel al grijze haren en die zijn al boven de 50. Ik ben hier zeker elke dag te vinden. In de avonden, daar geniet ik wel van. En wat doe je dan? Nou, ik verzorg ze. Dus ik mest de hokken wel uit, ik voer ze. En ik bekijk de diertjes, welke goeie zijn. Ik ga er ook mee naar tentoonstellingen. Dan worden ze vergeleken door een keurmeester. En dan kijken ze eigenlijk wie de beste heeft, wie konijn heeft die het beste bij de rasstandaard zit. Ik kan deze bijvoorbeeld er wel even uitpakken. Omdat die een mooi kortgeblokt type en bouw hebben. Een mooie pels, mooie sterke structuur. De tekening is ook mooi. Ja, jeugd heeft eigenlijk andere interesses, bijvoorbeeld gamen of naar de sportschool gaan. En ja, dieren houden, dat gaat er eigenlijk een beetje uit bij de mens. Maar jij niet? Ik niet. Ik geniet hier volop van. Meestal is de grootst gemaakte fout dat het toch wel een impulsaankoop is. En dat mensen er geen 365 dagen voor kunnen verzorgen. Dat zou ik wel willen. Ik ga liever 2 weken voor mijn konijnen zorgen dan een vakantie van 2 weken. Dat is toch wel veel mooier.